De finale van de Udense voorleeswedstrijd vond woensdagochtend plaats in de bibliotheek in Uden. Uit de eerder gehouden schoolronde kwamen 4 finalisten naar voren. Maar er kan er maar 1 de beste zijn en dat is Ivo Wismans van basisschool De Palster. Hij mag op 10 maart Uden vertegenwoordigen tijdens de provinciale finale in Goorle. Basisschool De Palster viel zelfs 2 keer in de prijzen afgelopen woensdag. Ze wonnen namelijk ook nog een prijs voor het beste spandoek waarmee ze hun klasgenootje aanmoedigden.